Maar goed, die tijd is er niet. En binnen deze 40 minuten moet ik ze alle drie gaan bekijken. En ja, moet ik daar een oordeel over geven. In de eerste 40 minuten speelt FCNA in het donkerblauw. Tegen een combinatie van Jong Haarlem en de A1. Dit is Mitch van der Vlist, spits van Huizen. Daar heeft hij veel gescoord dit seizoen, maar voor FCNA nog niet. Technisch directeur Karel Bonsink ziet dat Haarlem iets sterker is in die eerste partij. Slordig balverlies en dan de snelle counter van Haarlem. En het gaat via de linkerkant, via Rashid El Yacoubi. 2 jaar geleden maakte hij nog deel uit van de voorselectie van FCNA. Hij omspeelt Justin Ruiter en voor het doel staat Serrano van de Hurk. En hij zorgt ervoor dat Haarlem de eerste wedstrijd met 1-0 wint. In de derde en laatste wedstrijd speelt FCNA weer in het blauw. En het komt op 1-0 voor in deze wedstrijd door Mitch van der Vlist. Overal is het dus 1-1. Maar we hebben nog 1 minuut te spelen. En daarin verliest FCNA alsnog. Uiteindelijk is het Rashid El Yacoubi die de eindstand bepaalt op 2-1 voor Haarlem.